waar ik niet bij kan. Om zich dan nog nipt aan te laten stippen door mijn vingertoppen. Ze verstoppen zich alsmaar dagen, terwijl ik zeker weet... Oh, wat neer ligt er weer. Ja. Ze verstoppen zich almaar dagen, terwijl ik zeker wist dat ze daar op tafel lagen. Om doodgemoedereerd na een halve week terug te keren, op te duiken tussen de kranten, die ik al 10 keer van alle kanten zeker weten heb bekeken. Ik heb stevast ruzie met lakens en kussens, cactussen en routineklussen, glazen en borden, stelten en borden met auto's met pookjes en richtingaanwijzers. Braadpannen, melkkannen, tosti-ijzers, vingerplant, maandverband, zand in al mijn kleren, lekkerband, een trammeland, bij de hand, maar ik kan het niet leren. Met fietssloten, walnoten, notenkrakers, vestknopen, mesthopen, druktemakers, afstandsbedieningen, snoeren en draden, zuurstofvoorzieningen en lange gewaden. Ik heb steeds ruzie met de dingen. Ze zingen rond als ze stil moeten zijn. Hebben de neiging aan te gaan als ze uit moeten staan. Blijven maar vast als ze los moeten zitten. Draaien niet dicht, het past niet, het lukt niet. Ze geven geen licht. Ze zijn telkens op als ik net zo'n trek heb. Ze geven niet mee als ik verlang naar een crew. Ze doen het expres, want ze weten verdomme ook heus wel hoe kut ik me voel. Ik heb ruzie met de dingen. Maar alles is beter dan die godvergeten mot met mezelf. Yeah. Met mezelf is... We gaan gewoon door. We gaan misschien wel een briefje, misschien een gedicht. Dit was voor jullie Anne Noppers. Geef je nog een mooi applaus. Want we blijven met enthousiasme genieten van Jan Wagenaar. Yeah. Badschuim en brood. Onder een wolk schuim in bad. Je telt aan het voeteneinde de tegels. Je geeft ze een letter en dan weer een nummer. Soms verspringend, dan weer rechts. Kijk boven elkaar, van hier naar daar. Het oversteken, schuin en altijd los. Niet met elkaar. Als in de super, door al die paden en maar dwalen. In je hand een lijstje, badschuim en brood. Jan Wagenaar! We blijven nog even in de hoek, omdat Simon graag vooraan staat. Ga ik gewoon kijken naar wie achter Simon staat. Hier voor jullie Maaike van Steen. Woordwaarde. Ik schrijf geen gedicht voor jou. Zo alomvattend mooi en fijn, niet te vangen door rozenvolle maan, vonken tussen onze lippen, zwanen overvliegend in hartvormige formatie. Het doet simpelweg geen recht aan verpletterende gelukzaligheid. Ik bak wel een taart voor je. Ga mee sjoelen met je hoogbejaarde opa, pijp je elke ochtend wakker, lach om al je slechte grappen, kijk met je naar het voetbal, juich op het juiste moment, althans ik doe mijn best, laat maar, ik maak de hapjes wel. Ik maak een playlist van je favoriete nummers, leg chocolaatjes op je kussen, stuur dreigbrieven naar al je exen, lieg dat ik je eten heerlijk vind, aangebakken is het nieuwe krokant, draag naadkousen bij -10, print je foto op mijn koffiemok, staar in je ogen tot ik scheel zie. Maar je hoeft niet aan te dringen. Libellenromantiek of Nobelprijsmateriaal, daar begin ik echt niet aan. Er zijn mensen waarvan je hebt gehoord dat ze er wel bedreven in zijn. Er zijn ook mensen die hebben zo eens rondgeluisterd. Die denken, hé, ik ga het ook gewoon een keer doen. En hier is een, nou niet vuur, maar wel wat vochtdoop. Hier voor jullie, Elwin van der Hoek. Opkomst. En toen de zon weer bovenkwam, de nacht verdreef en mijn handen nam, veranderde voorgoed mijn ondergrond. Besefte dat ik nog steeds bestond. Het zwart verschoof naar donkerblauw, een tinteling in het koude grauw. Je fluistering doorbrak de horizon. Een geschenk dat al licht ondanks de schade aangericht door staren in de helderheid, die onvermijdelijke strijd. Blauw dat de hitte blust, doordat ze daar zo onbewust
gedreven door de ochtendlust, de zon weer wakker heeft gekust. Dankjewel. Wow. Jou ook beviel. Want dat is natuurlijk ook wel zo fijn, hè? Ik ga nog één dichter aankondigen en dan gaan we kort pauzeren, want ik heb er 28 die er voor 9 waren. Dus bij een... De 14e ongeveer. Dan gaan we even kort pauzeren straks. Hè? Ja, dat hoort er ook bij. En we gaan voordat we gaan pauzeren, gaan we nog even luisteren naar ja, niet één van de minste, één van de slammers van Rotterdam. En oftewel ook de fakkeldrager van 010. En oftewel hier voor jullie MacGregor! Hier zomaar een ingeving. Door middel van wat woorden te verdelen, met andere woorden woordspeling. Puur uit verveling. Simpeler gezegd, simpelweg, gewoon een mededeling. Dat juist als het goed tegen zit, evenredig aan de eventuele bijkomstige tegenzin, zich een meeslepende ontregeling opdringt en wel flink tegen de regels in. Tevens regent het. En niet eventjes, maar elke dag en wekelijks. Word doodmoe van dat grauw gedoe wat ook nog eens aanstekelijk is. En het toonaangevende ervan aanstoot kweekt. Het vertekent de belevenis. Geheel gefundeerd op onredelijk zijnde en niet te vergeten redenen, die zeker te weten zo even uit de lucht zijn gegrist. Zoals de naam van een indiaan. Hij wist het 100% zeker. Wat is gebleken en er staat tot op heden genoteerd wat toen is opgeschreven. Tenzij je dat niet wist omdat je niet kan lezen, dat kan ook natuurlijk. Met een recht door zee mentaliteit opgejaagd door omstreden beweegredenen. Varend richting het onzekere van het leven dat wij, jij en alle andere levende wezens onder onvoorstelbaar vreemde omstandigheden weten te beleven. Even een disclaimer. Veel waarheden bleken onwaarheden, tevens wel degelijk, vreselijk bewezen. Denkende in win-win met een craving voor klinkklare onzin, om er vervolgens zonder moeite maar niet over te spreken en wat fake is geweest, aanwezig bleef, niet te vergeten. En nu we het daarover hebben, waar was ik alweer gebleven? Lees me op. Oh ja, het regent. Waarop kan worden gerekend, is bij het onbekende afstevenend. Gekleed in vrede en medeleven, zogeheten meelevend godsvrezend. Maar ondertussen inheemse onwetende als een ontketende betreffende en omstevende. Treden vastgeketend over kon nemen. Overlevende moe gestreden. Verweer met trots en eer. Moedig stonden ze te wezen. Met pijl en boog en een speer. Ach jeetje, daar ga ik weer. Heeft dus eigenlijk niks te maken met zo even. En ik uit verveling met een vermeende tegenzin tegen de regels in een time-wasting mededeling verzin. En wat men ervan vindt brengt in tegenstelling tot er niet stil bij te staan nu wel degelijk iets in beweging. Het zootje ongeregeld alsnog weten te regelen. Wat het me diep van binnen op weet op te leveren, gaat van on naar tevreden. Kan mij het schelen, dat is mijn beleving. En laat het maar regenen. Pijpen stelen. Ik ga bestellen bij de mensen van de